Ons mam ligt in het ziekenhuis. Ja, zag ook tegen haar wie we weggebracht hebben in geluk geboren voor het ongeluk. Nee, jong, zit ze na het ongeluk. Midden in de nacht begon hij te lamenteren. Ik ben verliefd op een olifant. Ik denk, dood man, dat is dat normaal. Dan is ik zo'n neuzel, ik zeg, oh, wat is het probleem? Dan zegt ze, wie kom ik aan zo'n grote trouwring? Ja, toen heb ik de dokter gebeld. Ik zeg, dokter, je moet onmiddellijk komen. Ons mam is niet helemaal gans goed richting in orde. Ons niet over het bed bedden zetten, dat is ze al jaren niet. Ik zeg, ja, ik zeg, maar nu weer dit erger. Ja, zit dat zou ik ook hebben met zo'n zoon. Ik zeg, dat snap ik niet helemaal. Nee, zit er, dat snap ik. Ik zeg, dokter, ik zeg, nu even alle gekheid op een stokje. Ik zeg, die gekheid van dich, die krijgt niet op een stokje. Ik zeg, je moet komen nu. En toen is het ook gekomen. Boah, zag er wie er binnenkwam, wat is die dik? Denk toch maar eens even een zwangerschapstest doen. Ik zeg, ik zijn net moeilijke vragen. Heeft ze vanavond ook nog ontlasting gehad, zeker? Ik zeg, nee, ik zeg wel een boterham met pindakaas. Ik vrees zeker dat ik over moet gaan tot een opname. Ik zeg, hoe? Ik zeg, een opname? Ik zeg, is dat een pijnlijke ingreep? Nee, zit er, maar we brengen die wel nu acuut naar het ziekenhuis. Dan heb ik ons mam in de hoofd vastgebonden op een beddenplank. Kregen we de draai niet op de trap. Ik zeg, en wat nu? Ja, zit er nu een schooie deur. Ik zeg, laat maar zitten, dan verzin ik zelf wel, Gerte. Toen heb ik door het zolderruimtje een touw rondom mijn geut geslagen. Zeg, hebben we die recht op neven de gevel om haar laten zakken. Wie ze halverwege hoor. Toen kwam er ineens een geutbeugel neven. Ik kijk, ons mam die snapt zich 1 minuut voor 12 nog aan de regenpiep. Guur het er nog zeggen, wie tuk heb ik dich niet al gezag tussen die roestige regenpiep. Toen ging het sneller. Ze zeggen wie we dat toen in de wagen haaien. Toen zat er volle. Kom maar nou met de fiets zetten, dokter. Meld zich maar bij de polenkliniek. Ik zeg, moet dat per se bij de polenkliniek? Je waarom niet, zegt er. Ik zeg, ja, ik spreek geen woord Pools. En dan komt ze daar in dat ziekenhuis aan en dan vragen die dich tot hem van de voeten. Is uw moeder bij het CZ of is ze bij het VGZ? Ik zeg, nee, ik zeg, als mama is bij het kerkenkoer. Of er nog erfelijke afwijkingen in de familie zitten. Ik zeg, nee, op het moment staan niet. Ze zeggen, nu wil ik gerne als mam. Ja, zit er die moeder, die heeft heel veel rust nodig. Daarvoor hebben wij die onder narcose gebracht. Zeg, dokter, helemaal onder narcose. Zeg, kan ik dan nog komen met de fiets? Kens beter wachten tot ze bij is gekomen, zachter.
Zeg, en de huisarts, zij zag les aan dat ze af moest vallen. Ja, zit er, nu hebben we angerzorg, zit er. Die moeder is de afgelopen uren een aantal keren weg geweest. Zeg, dokter, zeg, dat vind ik fantastisch. Jongens, die kwam de laatste tijd nergens meer. Zeg, en weet je nu ook al wat ons mam heet? Ja, zit er een simpele zoon. En voor de verdere rest zijn we nog volop bezig met onderzoeken. Zeg, misschien moet je eens boven zoeken. Zeg, dat kan misschien toch ook het zitten. Nee, zit er buiten de familie niet. En wie moet het dan nu verder? Ja, zit er wel een eerlijk antwoord. Zeg, is dat dan duurder? Bij die moeder tast ik in het duister, zit er. Ik zeg, bad dokter toch niet bij zo'n oud mens. En toen kwam de zuster mij halen. Zeg, we mogen heel even bij ons mam op de kamer. Want ze heeft weer enig teken van leven gegeven. Is die kamer op Rolune Ierlijn. Rechts neven ons mam. Daar loog er een achter een gordijn. Dus is niks, maar... En tegenover ons man, daar loog zo'n schrijniezer in een stoel. Je te koekeloeren met zo'n bezumd gezicht. Zeg, goh, zeg, wat is met u? Ja, zegt ze, ik heb een vleesboom. Zeg, goh, zeg, dan zal dat wel een treurwillig zijn. Zeg, dan zit je zeker te wachten op de kapvergunningen. Kramp in het dikke tien, zei ons mam. Verzet mich de rugleuning, jong. Ik snap mich door zo'n afstandsbediening van dat nachtkijsje. Ik duw op die knop. Dat zag de motor, hè. Maar er gebeurde helemaal niks. Verzet mich die rukleun, zei ons mam. Ik zeg, ik heb er overal op geduwd. Ik zeg, de brul is volgens mij kapot. En toen begon die vrouw achter die gordijn. Zich daar ook nog met te bemoeien. Zag ze weer op een knoopduwtje. Maar op een gegeven moment begint ze zich toch aan te ergeren. En ik denk, hoe moet hij zich met haar? Ik daher, ik riet die gordijn aan de kant. Die loog er dicht op verfromd vrij, zeg. Die had die heel kreukelzoon in puin liggen. De armen en de been die stoken aan het plafond. En er zat nog een kop tussen. Dat ze niet wat ze moest zeggen. Hè. Ik zeg, zo zag ik. Jij zult nog wel een tijdje hier moeten blijven. Hè. Weet je wat ze zag? Ik denk, zet iets op beurens, dacht ik. Ik zeg, ogen en klare televisie. En toen begon hij een beetje blauw aan te lopen.
Godzijdank, mam, dat gaat helemaal niet goed met het mens. Ik denk dat ik maar heel even een ziekenzuster bel. Ik zeg, een ziekenzuster? Ze kan er niet beter een zuster bellen die gezond is. Ja, en nu moet ik mezelf aan toes maar het zin te redden. Hè. Terwijl mijn vader vroeger al zag als Wim, die is niet te redden. Hè. Wie geboren werd, toen zag er al gelijk gezien en dan zit er een hopeloos gevallen. Ja, wie is voor de eerste keer de luier volgeduwd? Ja, toen zag als mam, ja, zo hopeloos is er nou ook alweer neer. En na een week toen kwam de zuster en toen zei ze, wanneer neem je een zuiver was met vorig mam? Ik zeg, die ligt hier de hele dag in bed. Werd hij toch niet vettig? Dus mam, ik wasvoorschriften op een lijstje gezet. Een blauw nachthemdje wassen, 30 graden, nat ophangen. Ik noes. Verwarming op 30 graden gezet. Met de kleren al aan om de douche gaan staan. Tot met het water uit de zak dreef, zeg. Ik denk, het zal wel naad genoeg zijn. Het hemdje opgehangen. Kom ik onderdreef met het water door het plafond. Ik was mam gebeld. Ja, jong, zei ze, heb ze de douchegordijn nog goed toegehad? Zeg, dit hoeft toch helemaal niet als ik alleen thuis ben. Ja, nu moet ik toch wel echt gaan. Want anders kom ik dadelijk te laat op het bezoekuur. En dan moet je man zich vreselijk ongerust hebben, weet je. En die zei toch altijd tegen mij, als Wim zei ze, dat is een goeie jong, zei ze tegen lui, bedoel ik. Maar als er begint te zeven, zit je verdomme niet meer uit. Dus verder dingen, ik ging de hele avond verzorgen met mijn kwart. Zo zeg je, amuseer ik nog maar gaat en vastelavond samen.